Nee, dan zie je ook kat. Dit is ook bierbal. Family. Come on baby, come on baby. Wat ga je maken? Wat ga je maken? Eén keer op, weg. Oké. Kom je tegen gooi. Ik ga niet. Oh, stop. Hij gaat nou weg. Je bent gewoon kansie. Je bent gewoon kansie. Die één is Wat aan nee. Wat aan nee. 117. Dat ga je ook wel. Geef je company voor nog wel? Natuurlijk. Wij betalen we. Niet een beetje verder, dat is niet zo.